Dit is onze 10-foot container. Die hebben wij omgebouwd tot een nursery. Dus een kweekruimte voor jonge plantjes. En de opdrachtgever is een van de 10 kwekerijen die in Nederland in het wiet-experiment meedoet. En zij willen er cannabisstekken in gaan kweken. Dus zowel uit zaad als stekken laten wortelen die ze van de moederplant hebben gesneden. Ja, het is een kleine container. Het is een 10-foot container. Dus dat is laten we zeggen, een halve 20-foot container. Dus van links naar rechts is die 3 meter lang ongeveer. 2,50 meter breed en 2,50 meter hoog. Nou, dit is de buitenunit van de inverter die we ingebouwd hebben. Die moet de temperatuur in de container koel of warm houden, nagelang de omstandigheden. Nou, gaan we binnen kijken. Om geen energie te verspillen hebben we de container eerst geïsoleerd. En dat kun je het beste hier zien. Dus hier hebben we een 5 centimeter dikke peerisolatielaag aangebracht. Die we vervolgens weer beplakt hebben met radiatorfolie om de reflectie te optimaliseren. In de container hebben we 2 rekken geplaatst. Met elk 4 van deze Deense bodems, heette die. En die zijn normaal gesproken zijn ze 2 meter lang, 80 centimeter breed. En deze hebben we ingekort tot 1,40 meter. En dan passen er, even kijken, 16 stuks van in de container. Ja, boven iedere etage hangen Sunlight Flex 25 lampen. En 25 staat voor 25 watt. Dus we hebben eigenlijk maar 100 watt verlichting boven iedere etage. En dat is heel weinig, want dat is toch, even kijken, 1,4 maal 0,8. Dus een vierkante meter ongeveer. En met die 100 watt halen we dus toch gewoon een lichtdruk van 172 micromol. Dus dat is ruim voldoende voor het kweken van plantjes uit zaden, stekken. Dus vrij zuinig. Nou, dan hebben we hier de binnenunit van de airco inverter. Dus een apparaat dat zowel kan verwarmen als koelen. En even kijken wat je daar nog ziet. Dat is de hygrostaat van de luchtbevochtiger. Die is er niet gearriveerd. Dus daar zitten we nog op te wachten. Maar goed, de hygrostaat hebben we al wel. Nee, als je het, we hebben de container opgedeeld dus in 4 secties. 4 secties van 4 etages. 1, 2, en dan nummertje 3 en nummertje 4. En iedere sectie wordt door een smartbox voorzien van stroom en water. Dus zo kan ik het handmatig doen. Zo wordt 1 sectie bewaterd. En hier kan ik de belichting mee aan en uitstellen. Nou ja, via een app op je telefoon kun je dus zelf het aantal bewateringsmomenten per sectie en het aantal belichtingsuren per etmaal instellen. Nou, dus omdat we 4 secties hebben, hebben we ook 4 smartboxen geïnstalleerd.
Dus een vereiste is wel dat je toegang hebt tot internet op de locatie waar de container komt te staan. Het bewateren van de planten in de container gaat ook vrij simpel. We hebben hier onder de voorste secties staan 220 liter watertanks. In elke tank staat een pomp. En die zijn vervolgens weer aangesloten op een sectie. Zodra de pomp ingeschakeld wordt door de smartbox, pompt hij dus water naar de betreffende sectie. En daar kun je het waterniveau in iedere tray kun je bepalen door middel van de toevoerkraan te fine-tunen en de afvoerkraan. Dus wat er gebeurt is, de pomp slaat aan, er wordt een laag water in deze tray gepompt waar je planten op staan. Vervolgens loopt dat weer door het putje hier naar de onderliggende etage. En vervolgens terug naar het watervat waar het vandaan kwam. Dus dit is een app-and-flow systeem noemen ze dat. Als extra gadget hebben we nog deze luchtafzuiging gemonteerd. Dit is een PK125 ECTC. En hier kun je dus het instelbaar toerental, een minimum toerental en een maximum toerental en een temperatuurinstelling. Dus aan de hand van wat hij meet via deze sensor gaat hij dus harder of zachter draaien, minder lucht afvoeren en zo een bijdrage leveren aan een constant klimaat. Even achteruit. Het is vrij compact allemaal. Maar de klant die wilde een maximaal kweekoppervlak in een minimale ruimte. Zelf zou ik ervoor gekozen hebben om mijn rekken misschien een 10 centimeter smaller te maken. Waardoor je dus iets meer werkruimte hebt. Maar in principe is het best te doen.